Zo, dan kun je bij mij inschrijven voor workshops lekken. We hebben lekken voor beginners, lekken voor gevorderden. Het duurt ongeveer een weekend en dan als ze dat met het examen is, dan moest ze dus lekken en dat is de lekproef. En dan is dan de vraag, ben ze geslaagd of niet? Maar dat is wel klote chocolade. Ja, we hebben ook belkjes, maar die zien van beginnen klein. Van beginnen klein. Hè? Maar als ze dus naar de gevorderde is, ja, dan wordt het natuurlijk steeds uitdagender. Hè? En dat uiteindelijk, ja, hopen we dat ze slaagt. En dat is dan het examen. En dan krijg je een lekdiploma. Ik denk dat de missie wel gaat slagen nu, ja. We zitten we eigenlijk al vol. We hebben ook lekker kampen, hè? Lekker bij het kampvuur, lekker in het bos, lekker op de hei. Maar die lopen ook heel goed. En dat is voor mannen, voor vrouwen, iedereen kan zich inschrijven. Dat zijn dus transgenderneutrale snupjes. Ja, sowieso. Alles is LHBTIQ extra, large, alles. We gaan overal in met.